De gladde slang is een koudbloedig dier. Wat wil zeggen dat hij afhankelijk is van zonnewarmte om zijn lichaam op temperatuur te brengen. In de winter is het te koud voor deze diersoort. Veel vogels en insecten worden in het voorjaar na het verdwijnen van vorst en sneeuw actief. De gladde slangen komen echter pas in april, als de zonnewarmte voldoende doorgedrongen is in de bodem uit hun overwinteringsplekken tevoorschijn. Ze zoeken dan zonnige, windstille plekken op waar ze optimaal kunnen profiteren van de zonnewarmte. Meestal zijn dat pijpenstroopollen of licht begroeide plekken langs sloot- of wegbermkanten. Bij zijn bewegingen door het veld laat de slang een geurspoor achter. Hierdoor kan hij als het ware zijn weg altijd terugvinden. De ongeveer 50 centimeter lange slangen beschikken niet over uitwendige gehoororganen. Geur nemen ze waar door middel van hun tong. De gladde slang is niet giftig, maar doodt zijn prooidieren door verwerging. Prooien worden voornamelijk jagend op zicht bemachtigd. Hij beschikt over een zeer goed gezichtsvermogen. Wanneer de slang te kort benaderd wordt, gaat hij in een dreighouding en zal proberen zijn belager door het maken van bijtbewegingen op afstand te houden of te verjagen. Wanneer zijn belager hiervoor niet wijkt, zal hij zo snel mogelijk zijn schuilplaats opzoeken. In de haast om in zijn schuilplaats te komen, sluit hij echter de ingang met zijn eigen lichaam af en raakt hierdoor duidelijk in paniek. Maar door al ruikend met zijn tong zijn geurspoor te volgen, vindt hij uiteindelijk toch de opening. Het geurspoor heeft er waarschijnlijk ook voor gezorgd dat dit mannetje, dat bruinachtig van kleur is, het vrouwtje heeft gevonden. Vrouwtjes zijn veelal grijsachtig van kleur. Paring en paringsgedrag vindt meestal plaats tussen de vegetatie of zoals hier in een holte in de grond. Ze vinden zowel in het voorjaar als ook in het najaar plaats. In het voorjaar, als het zwangere vrouwtje voldoende opgewarmd is, trekt ze naar een zomerbiotoop waar ze de gehele zomer zal verblijven. Vrouwtjes van de gladde slang hebben een tweejarige voortplantingscyclus, dat wil zeggen dat ze het ene jaar volledig besteden aan voedselopname, om vervolgens het jaar daarna deel te nemen aan de voortplanting. Mannetjes en vrouwtjes die niet meedoen aan de voortplanting verspreiden zich over het gehele gebied. Het zomerbiotoop bevindt zich vaak op enkele honderden meters verwijderd van de overwinteringsplek. De weg ernaartoe is voor de slang niet zonder gevaren. Bij het oversteken van wegen en paden die zijn leefgebied doorkruisen, worden elk jaar meerdere slangen overreden. Een goed maai- en begrazingsbeheer aan de randen en in het gebied kan de gladde slang ten goede komen. Kleinschalig plaggen en begrazing door koeien, paarden en schapen zorgen ervoor dat het gebied een open karakter behoudt. Van zo'n open karakter profiteren ook hagedissen. Naast allerlei muizensoorten en hun nestjongen vormen deze het hoofdvoedsel voor de gladde slang. Padden en kikkers worden minder gegeten, maar deze groene kikker is alert. Omdat hun huid niet meegroeit met hun lichaam, vervellen gladde slangen meerdere keren per jaar. De oude huid laat hierbij over het gehele lichaam los.
Daar de huid over de ogen doorloopt en ook hier loslaat, is de slang tijdelijk kwetsbaar, omdat hij gedurende deze periode minder ziet. Tijdens de eigenlijke vervelling kruipt de slang door de vegetatie, waarbij de oude huid achter takjes en uitsteeksels blijft haken en deze daardoor in zijn geheel wordt afgestroopt. Drachtige vrouwtjes maken iedere dag optimaal gebruik van de zonnewarmte. Hun dagritme bestaat daaruit dat ze hun lichaamstemperatuur 's morgens zo snel mogelijk op de ideale temperatuur van ongeveer 30 graden Celsius brengen. Wanneer ze deze bereikt hebben, houden ze die constant door gedeeltelijk in of onder de vegetatie te kruipen. Zo kunnen de nog ongeboren jongen zich goed ontwikkelen. Hoge vegetatie zorgt er wel eens voor dat de slang een gedeelte van de dag verstoken blijft van rechtstreekse zonnewarmte. Door in een boom te kruipen, komt de slang hier bovenuit en kan zo wel van de zonnestralen profiteren. De geboorte van jonge gladde slangen vindt meestal plaats tussen eind augustus en midden oktober. Dit is afhankelijk van het aantal zonuren en de gemiddelde dagtemperatuur gedurende de draagtijd van de vrouwtjes. De jongen zijn bij de geboorte ongeveer 15 centimeter lang en meestal nog omgeven door een eivlies. Ze scheuren dit vlies zelf open en kruipen dan naar buiten. Ze zijn direct zelfstandig. De vrouwtjes die tussen de 7 en 12 jongen krijgen, verlaten meestal direct na de geboorte het zomerbiotoop en gaan op weg terug naar hun overwinteringsplek. Wanneer de jongen in een wat koudere periode geboren worden, vindt er vaak clustering plaats. Op deze plek, waar zo'n 7 vrouwtjes hun jongen hebben afgezet, kruipen er nu zo'n 75 rond. Als de dagen korter worden, de zon aan kracht verliest en de temperatuur lager wordt, neemt ook de activiteit van de slangen af. Voor de eerste nachtvorst zullen alle slangen hun overwinteringsplek opgezocht hebben. Jonge slangen overwinteren meestal in de omgeving van de plek waar ze geboren zijn, in holen in de grond of in pijpenstroopbollen. Hierin verblijven ze totdat de zon hun het volgend voorjaar weer voldoende kan verwarmen, waarna ze het gebied in zullen trekken om over 3 jaar, wanneer ze volwassen zijn, hopelijk hier terug te keren om deel te nemen aan de voortplanting. Tot die tijd zullen ze nog heel wat moeilijkheden moeten overwinnen om te kunnen overleven in de peel.